Dit is een escalatie. Het is ernstig. Wij zullen nogmaals intensief coördineren, zowel nationaal als internationaal. En als er verdere berichten zijn, dan zullen we ons uiteraard ook weer bij de media melden. Je noemt het een escalatie. Is het het begin van een oorlog? Het is een escalatie en we bekijken heel precies wat er aan de hand is en wat er ook militair aan de hand is. Maar feit is wel dat dit niet onbeantwoord kan blijven en dat alles wat is voorbereid, ook op het terrein van sancties, dat daar nu de volgende stappen gezet moeten worden. En wat voor sancties moeten we denken? Daarvan hebben we afgesproken dat zodra zo'n pakket rond is, we dat pakket naar buiten brengen. Feit is wel dat als het zich zou beperken tot het erkennen van de republieken, wat op zichzelf al ernstig genoeg is, dat gisteravond ook door de Europese Commissie en de voorzitter van de Europese Raad is bekendgemaakt dat dan gerichte sancties zullen worden afgekondigd op dat specifieke, op die specifieke gebeurtenis gericht. Nogmaals, als er natuurlijk sprake is van meer, ook militair, dan heeft dat natuurlijk ook gevolgen voor de sancties. Gaat Rusland dat voelen? Want er lopen natuurlijk al jaren economische sancties richting dat land en het is eigenlijk gewoon van niks aan te trekken. Ja, dat gaan zij voelen, dat kan ik u verzekeren. Dan zou ik u inzage geven in die precieze sancties en dat doen we pas als de pakketten zijn vastgesteld. Maar de Russen zijn, denk ik, hebben voldoende zicht denk ik, op wat wij kunnen doen en zijn daar terecht op bezorgd over. Wanneer verwacht u meer duidelijkheid over die afstemming? Dat zal de komende uren en dagen zijn. Zodra er nieuws is, melden we ons.